Yo beste kijkers van de Cool Recall Channel, vandaag weer een gloednieuwe video en vandaag weer een gloednieuwe Mindtopia video. En vandaag in Mindtopia gaan we weer een iets kortere video doen, want het is alweer wat later. Dus er zou ook weinig te beleven zijn. Ik ga heel even mijn geluid even een beetje fixen, want die stond een beetje te zacht. En dat is natuurlijk niks voor jullie als die zo zacht staat. Nou, weet je wat, wij gaan even een rondje lopen vandaag. En wij gaan onder andere eens even kijken of in de tussentijd in Qtrexia mijn gebouw al in de hekken staat. En ik denk het zelf van niet. Maar ik hoop wel dat het binnenkort wel in de hekken komt te staan. Want ik heb eigenlijk wel echt heel veel zin om dadelijk mijn woning in natuurlijk hier in Qtrexia te krijgen. Ik heb er immers ook al voor betaald. En ik vind niet dat ze nu nog al te lang mogen wachten. Want het is toch meer dan 100k wat ik heb moeten betalen voor het gebouw. Dus ja, we gaan eens even kijken hoe ver die is. Het is in Qtrexia nog gewoon gezellig druk. 3 rijtjes online, maar in Qtrexia is het over het algemeen altijd wel gezellig. Maar we gaan eventjes naar natuurlijk ons plotje toe. En ja, ik ben heel benieuwd. Vandaag, oftewel eigenlijk vanmiddag, stond hij nog niet in de hekken. Misschien dat hij in de tussentijd wel al bijna in de hekken is komen te staan. Het zou wel één keer tijd worden, want anders ja, gaat het gewoon niet de goede kant op, laat het zo zeggen. Want ja, we gaan. Ik vind het nu wel eigenlijk een beetje tijd worden, laat ik het zo zeggen, dat het gebouw er komt te staan. En ik hoop ook dat ze ooit een keer er iets aan gaan doen, dat mensen niet meer bijna 8 weken hoeven te wachten. Want ik wacht nu al 9 weken en ik vind het gewoon schandalig. Het is dat de burgemeester, Jeffrey van Qtrexia, heel veel hierin heeft betekend voor mij. Maar anders had ik nu nog lang niet kunnen betalen en dat soort dingen. Dus ik ben echt heel benieuwd. Ik ga eens even kijken. En ja, zoals je kunt zien, het schiet gewoon niet op. Het staat nog steeds niet in de hekken. 3 dagen geleden al betaald. Het is gewoon eigenlijk schandalig. Laat ik het daarop houden. Dus ik hoop echt dat binnenkort dat ze mijn pand gaan bouwen. Want vandaag zijn wel al een aantal mensen van, ja, je pand wordt al gebouwd. Maar ja, ik zie het, je op mijn pand wordt helemaal niet gebouwd. En ik vraag het me af of er niet ergens een maximale marge moet gaan komen dat een bouwer de tijd heeft om een gebouw neer te zetten. Want geef eerlijk toe, 9 weken wachten op een gebouw en dan heb je betaald en dan nog eens een keer iets van 4 dagen al wachten totdat hij dan eindelijk wordt gebouwd. Dat vind ik persoonlijk te lang. Ik weet niet hoe jullie daarover denken, maar ik vind het eigenlijk een beetje schandalig. Laat ik het daarop houden. Want in het begin had ik zoiets van, toen ik had betaald van, yes, eindelijk, er zit er vaart in. Maar nee, er zit alles behalve eigenlijk vaart in. Maar ja, wat we daartegen kunnen doen, helemaal niks ben ik bang voor. Ik heb vandaag trouwens een leuke Greycoin item gekocht. Want er was zo'n aanbieding dat alle Greycoin items 1 Greycoin kosten. Ik had nog heel toevallig een Greycoin. Omdat ik ooit 20 uur online ben geweest. En ik heb gekozen voor een hele mooie chestplate. Die eigenlijk wel een beetje bij mij past. En dat is deze chestplate. Even koekeloeren. Die zit hier, de Liminos chestplate. En ik vind hem eigenlijk wel vet. Als ik deze dan aantrek, dan heb ik dit. En ik vind het zelf een heel leuk, mooi setje al wat ik dan heb. Maar dit is niet alles als het goed is. Even kijken, want iemand wou vandaag er ook nog eentje gaan doneren. Tenminste, zover ik het weet. Dus we gaan eens even koekeloeren of hij al klaar is. Want als het goed is, ja, kijk, hier zo zit hij erin. Oh, kijk, ook nog geld. Nice. Altijd leuk. En dan gaan we even deze hier naartoe droppen. Oh, wat heb ik nu weer gedaan? Die waterflesjes, die moeten eentje omhoog. Deze gaat hier naartoe. En dan gaan we even kijken. Donatie, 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 donatie en donatie. En dan krijg je dus 7000 en een hele vette Luminos broek die we daar meteen gaan passen. We gaan trouwens meteen eens even kijken hoe die eruit ziet. Zullen we dat eens even gaan doen? Even koekeloeren. En hoe ziet die eruit? Ja, maar dan heb ik alleen niet de juiste schoenen. Wacht even hoor. We gaan eens even koekeloeren of ik die heb. Even kijken. Heb ik hier geen schoenen die eronder zouden kunnen passen? Ik heb geen niks van geel enchant. Ik heb wel deze standaard rood. Maar hoe zou dat rode staan? Ik ben heel benieuwd. Even kijken. Nee. Ik moet nog iets nieuws geels hebben. Zo simpel is het. Jullie zien het. Ik heb echt iets geels nodig. Want zonder geel past het echt niet. Dat is een beetje jammer. Dus die broek die laten we nog even uit. Maar dat betekent gewoon dat we nog een item aan geel extra nodig hebben.
Want zelf vind ik die geel niet heel mooi staan op die blauwe schoenen. Maar ik heb ook niks geenchant anders wat er waarschijnlijk wel beter zou kunnen passen. Dus ja, weet je wat? We gaan eens even koekeloeren. Nou, een gekke donatiespel. Altijd prijs. Heftig kill. Start. Even kijken. Start kill Fatou G. Of PS Goldje. Kom nog één keer. Kom nog één keer naar Wood Springs. Ja, dat zou ik niet weten. Wie weet. Je weet niet hoe het werkt. Dus nu is de uitleg. Gewoon stoppen. En bij een pagina. En daarna naar het einde. Oké. Okay. We moeten gewoon stoppen. Oh, wacht. Dus laten we het even opnieuw doen. Dat ging een beetje heel snel. Stop. Oké, okay, ja, vuil bruin. Ik moest gewoon ergens stoppen. Nou, dan stoppen we hier bij vuil bruin. En wat hadden we anders kunnen krijgen? Fitheid of zo. 5k, 10k en het einde. Oké, okay, de pagina's maken niks uit. Je krijgt gewoon van mij 5k en Luminous Enchanted Broek. Omdat je chestplate al hebt. Staat er zeker sexy. Of smexy staat er. PS, ik zie wel wat je... Of ik weet niet wat ik zeg. Groetjes, Matsarat. Ja, nou, super thanks voor je broek. En natuurlijk de 5k. Dan gaan we door naar een volgende donatiespel van weer een ban. En hey Gold Eagle, vandaag weer het spel. En we hebben een kaartje, vier kaartjes. Ja, we stoppen op 4k. En dan hebben we anders. Kregen wij 10k, 20k, niks. Een bol. Groetjes Jip, je krijgt het echt. Ik wil in je video komen. Nou, ja, je boekje komt sowieso in je video. En ja, super thanks voor je 4k en een leuke donatiespelletje. Weer een ban. En dan gaan we door naar het donatiespelletje of het sociale donatie van The Social. En Gold, je bent de baas. Je krijgt van mij een level 40. Of van een level 40 een mooi bedrag. Even kijken. En dan moeten we helemaal gaan scrollen zo te zien. Oké, okay, waar gaan we naartoe? Ik zou niet weten waar we naartoe gaan. Dan gaan we zo meteen achterkomen. Wij gaan helemaal naar achteren. Oh, tja, ik ben weer eens. Dus ja, hierbij de 1K. Alle beetjes helpen met vriendelijke groeten. Social, oftewel hidden. Like en sub op Gold. Doen. Super thanks voor je donatie van een kaartje. En dan gaan we door naar de laatste donatiespelletje van Timo E. En hij zegt, beste Gold, ik ben Timo E. Ik zou graag wat kledingdingen van je willen krijgen als dat mag. En anders kopen. Ik heb een leuk donatiespel voor jou. Je weet hoe het werkt. PS, lees het hele boekje. Best leuk. 1 euro, 2 euro, 3 euro, 5 euro. Oké, nu geen euro's meer. 10 euro, 100 euro, 200, 500, 7 euro, 8, 9. Die honderdjes waren ook wel leuk, maar die euro's waren ook heel leuk. Oh, wacht, ik heb het. 101, 102. Oké, we gaan door naar de 1000. Oh, wacht, nee, dat is me te duur. We gaan wel hoger dan die 106 en die 101. Dan gaan we weer. 107, 201, 204. Nou, weet je wat? We gaan er toch even doorscrollen, want het te veel tekst voorbij. Oké, okay, wat nu was de 400k ook weer goed. Zo komen we nooit bij de 1000. Maar ja, we moeten nog de 18 bladzijden. Dus doe nog even 600, 601, 700. Nu even een mooi getal. Wat is dat? Laat me even denken, hoor. Ik weet het. Het is 100. Maar ja, die hebben we al gehad. Dus dan doen we wel 800. Even kijken. Wauw. Ik snap echt helemaal niks van het spelletje. Laten we 99 doen. Dan hoeven we alleen nog de 1 euro erbij te doen. Oh, wacht. We moeten toch naar bladzijde 50 halen. Doe nog even een euro. Wat? Oké, okay, we zijn er bijna. En dan moet ik nu echt afronden. Dan gaat hij. Dan 2500 euro. Dat meen je niet. Schrijf ik het verkeerd op? Nou ja. 1000 of 2000. Wat maakt het ook uit? Hopelijk vond je dat leuk. Het heeft me best wel wat tijd gekost. Maar ik doe het met plezier. Nou, weet je wat? Ik ga nog één keer helemaal lezen. Oké, okay, beste Gold. Ik ben Timo E. Ik zou graag wat kleding... Ja, dat hadden we al gelezen. Oké, okay, 1 euro, 2 euro of 3 euro, 5 euro. Oké, okay, nu geen euro's meer. 10 euro. Oké. Okay. Nu over naar honderdjes. 100 euro, 200, 500. Ik vond die euro's wel leuk, hoor. Oké, okay, dan nog een paar euro's dan. 7 euro, 8 euro, 9 euro. 10, die honderdjes waren ook wel leuk. Maar die euro'tjes waren ook leuk. Wacht, ik heb het. 101, 102... Oké, we gaan naar de 1000 of wacht, nee, dat is maar iets te duur. 106. Oké, dan gaan we wel hoger dan de 101 en 106. Dan gaan we maar 107. Oké, nu even serieus. 201, 202, 203, 204, 205, 206, 207. Laten we nu de 300 doen. Die is ook best wel leuk. 300. Oh nee, toch niet zo leuk. Nou ja, weet je wat? Dan maar naar de 400. Oh nee, wacht. We gaan gewoon terug naar de 200. Oké, okay, 201. Oké, okay, nu echt 400. 400.
401, 402, 403, 405. Oké, nu was de 4000 ook wel weer genoeg zo. Komen we nooit bij de 1000. Maar ja, we moesten toch wel eens even nog 18 bladzijden. Maar dan doen we ook nog wel even 600, 600. 601, 602, 603, 604. Oké, we moeten wel opschieten hoor. Nou, laten we naar 700 gaan. 701, 700, 705. Nu even een mooi getal. Wat is dat? Laat me even denken hoor. Ik weet het. Dat is 100. Maar ja, die hebben we ook al gehad. Dan doen we maar wel weer 750. 800. Oh, wacht. We zijn bij de 800. Jee, dat gaat snel. 801. Nu toch maar naar die 900. We zijn er bijna. 900. 902. 906. 907. Laten we die 999 doen. En dan hoeven we nog maar 1 euro erbij te doen. 999. Oh, wacht. We moeten de bladzijde 50 halen. Dan doen we nog even 1 euro. 1 euro. Oké, we zijn er bijna. Alleen, ik moet nu echt gaan afronden. Daar gaat hij dan. 2500, dat meen je niet. Schrijf ik het verkeerd op? Nou ja, 1000 of 2500, maakt me niet uit. Hopelijk vond je het leuk. Het heeft best veel tijd gekost, maar ik doe het met plezier. Hopelijk ben je doorgaan naar de bladzijde 49 voor de 2500 euro's. Die zal ik dan zo spoedig mogelijk in je bus doen. Je bent de beste YouTuber met vriendelijke goed Timo. Een super grappige donatie, dat zeker. Alleen, ik moest er even inkomen hoe die precies zat. Maar echt super thanks voor je leuke donatiegame. Eigenlijk best wel origineel. En ja, ik zag meer aan als een verhaal. Oh, pff, ging ik bijna geld in de prullenbak doen. Laten we dat even niet doen. Maar ja, zeker nice, nice, nice. Nou, even kijken. Ja, wat gaan wij doen? Ik ben nog even aan het twijfelen over iets. En dat gaat over het casino. Want daar hebben we natuurlijk een heel vet casino. Maar wat gaan we nu precies met het casino doen? Dat is natuurlijk nog een beetje de vraag. Ik weet wel dat het me heel wat geld gaat kosten, dat casino. Maar ja, van de andere kant, ik heb er wel heel veel zin in. Een nieuw casino, een grote casino. Het wordt een flinke ingreep van onze portemonnee. Dat is één ding wat zeker is. Maar van de andere kant maakt het mij niet heel veel uit. Want ja, we krijgen er wel iets heel vets voor terug. En dat gaat hier zo plaatsvinden. Ik heb alle vergunningen heb ik netjes boven neergelegd. Ergens in de andere kist. En ja, hier zo komt binnenkort het casino. Maar ik ben nog even een beetje aan het twijfelen wat voor stijl ik het wil doen en dat soort dingen. In ieder geval, deze twee gebouwtjes gaan plat en dan wordt het één plot. En daar gaat het casino op komen. Echt super awesome, super vet. En dan gaan we ook nog eens komende week bezig aan project Rolandia. Gaan we de eerste bouwaanvraag indienen. En dan ben ik heel benieuwd hoe dat gaat verlopen. Maar ik heb er eigenlijk alle vertrouwen in. Dus ik denk dat het allemaal helemaal goed gaat komen. Dan gaan we gewoon weer even terug naar mijn gebouwtje in Rolandia. Morgen gaan we weer even kijken of het gebouw al bijna in de hekken staat. Zou enorm awesome zijn. En ja, staat ik niet in de hekken, dan ga ik toch eens even kijken of we er iets aan kunnen doen. Want ik vind het wel al wat ik zeg. Ik heb nu wel betaald, dus nu moeten ze wel een keer gaan opschieten natuurlijk. Met de hekken, te plaatsen en mijn gebouw te plaatsen. Want ja, het is al wat ik zeg. Het wordt de hoogste tijd voor natuurlijk het gebouw. En ik denk ook dat jullie er heel veel zin in hebben. Ik heb er in ieder geval heel veel zin in. Maar, we moeten blijkbaar nog heel even wachten. Maar dat komt allemaal helemaal goed. Ik ga jullie weer verlaten. En dan zou ik zeggen voor nu allemaal heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. En hoop ik tot snel bij een gloednieuwe video hier op dit kanaal.